Het Vlaaksmuseum in Ieën haast er vast wel eens van jet. Maar wat kist al je bezin in het museum? Do Eibert wist er van alles van. Ja, in dit Vlaaksmuseum wordt de verbouw en de verwerking van vlaaks tot de grondstof van linnen. Dat proces laten we hier zien. En normaal is het digitaliseerd en dit vanwege de corona-omstandigheden jou geen rondleidingen, maar hier leiden we speciaal even rond. Er is hier van alles te zien. Dit is een heel overzicht van het vlasbewerkingsproces en van de oprichting. Het museum is in 1978 opricht. En dan wat foto's. En dit is een egaal overzicht, zeg maar. En dan hebben we hierachter de vlasbewerkingsmachines. Hier kunnen we dan het braakproces inleggen. Dit is de roepelmachine. Of de roepelbank eigenlijk. En deze wordt gebruikt om het zier van het vlaaks af te halen. En je slaat het gewoon op de kaan en dan loop je maar aan. Zo. Dit is een rolbraak. Nadat het vlaaks dus in de sleerdwest is, moet het dus brutsen worden. Je ziet wel, de eerste keer gaat het net vanzelf. Maar hoe langer we rollen, des te beter het wordt. En het punt is, die stengel, die houddelen, die moet breken. En je ziet nog wel, zo, dat zijn al stukjes. En dit is dus het breken van het vlaaks. Na het rolbraken zit al die houtdeeltjes, die zitten nog in die vezels. Je moet zo voor het lucht komen. Die moeten er dus nog uit. Met deze machine wordt dus die houtdeeltjes eruit sliepen en dat dus, nemen ze de scheuren. En dat doen ze dus met het chill, wat al je messen nog zit, die draaien. Zo wel dat het skinner begint te worden, zo wel. Het zit nog wel in een lang net skin, maar zo sliep die machine dus al die houtdeeltjes eruit. Dat je op laatst skin linnen oorhouden. En dat kun je dan verkeerden. En wat voor producten we er van vlaaks maken? Nou ja, linnen, dat is een grondstof voor textiel. Kleding, huishoudtextiel, lekkers. De zier, dat is dus linzier, daar kun je dus olie uit winnen, linolie. Het zier kun je zelf weten. Als je linolie woont, de restproducten, dat zijn de veekoeken. Die kennen de oudere boeren van vroeger nog wel, die koekjes die brekken kost. Dus eigenlijk is er wel niks bij. En het afval, dat ging men dan vroeger nog wel mee naar huis, dat gooide men s'nachts in de kachel. Dan ging er dan wat warmte van. Of men sierde het potje eten erop. Van vlaaks had je geen afval. En er is ook iets magisch om het vlasblomke. Wat is er zo magisch aan? Elk blomke bloeit met één dag een paar oren. Het veel bloeit wel een paar dagen, zal ik het, maar alle keer een oor blomke wat bloeit. Wil nog meer leren over vlaaks? Het museum is zo'n dagen in de week iepen. En onder hand van video's en tekstborden kist hij zelfstandig informeren.